Is het hem of is het hem niet? Zijn de resten die gevonden zijn in de Maastrichtse kerk in Wolder van de vierde Franse musketier D'Artagnan? De beste Franse correspondente Eva Ramelow zit vandaag hier aan tafel en kan ons vertellen wat die mogelijk iconische vondst betekent in Frankrijk. En u ziet om me heen allemaal studenten van het Model European Parliament Limburg. Hun baas zit vandaag aan tafel, Elise Steinbusch. En Jeroen Leenaars, Europarlementariër voor het CDA hier in het Europees Parlement, loodste het migratiepact door het parlement. Wat betekent dat tegenstribbelen vanuit Nederland nu? En Suzanne Schepers is burgemeester van Simpelveld, ademt Europa en komt hier vandaag vertellen wat dat nieuwe regionale landschapspark voorstelt dat er gaat komen tussen de Euregio en Aken. Een avondgasten Europa dus in de geschiedenis hier vanuit het Europees Parlement. Ja, van harte welkom dus vanuit het Europees Parlement, waar hier ook met spanning gewacht wordt van ja, hoe zit dat nu? En is dat dadelijk inderdaad D'Artagnan die daar gevonden is in Maastricht of niet? Limburg natuurlijk lange tijd eigenlijk onder Franse heerschappij. Dat merken we nog altijd in de eetcultuur, maar onder andere ook in de taal. Zoals bijvoorbeeld Suzanne Schepers, op het moment dat we het hebben over een vork, dan noemen we dat... Een farcet. Een farcet, inderdaad. En een Jeroen Leenaars, een stropdas die je vandaag niet om hebt. Je mist vandaag een kravat. Een kravat, inderdaad. Goed. Dat dus inderdaad een beetje de overblijfselen van die Franse jaren, maar wellicht dus ook D'Artagnan nog, waarvan we weten dat hij uiteindelijk sneuvelde bij de slag om de Tongerse Poort in Maastricht en misschien dus nu inderdaad teruggevonden is in Wolder. Eva Ramelow, van harte welkom. Prachtig dat je er bent. Siddert Frankrijk nu op? Net zoals eigenlijk heel Wolder. Er werd natuurlijk al heel lang gespeculeerd waar die zou liggen. Dat is een debat dat gaat al decennia gaat dat door. Zijn biograaf is daar ook heel erg druk mee bezig geweest. Dat hij daar zou liggen in Wolder, dat werd eigenlijk altijd wel gezegd. Daar werd wel van uitgegaan. Dus er is in Frankrijk ook volgens mij niet heel veel twijfel dat dit hem is. Maar ja, dat wordt wel interessant natuurlijk. Want wat gaat er gebeuren als het hem inderdaad is? Hè? Want ik heb al gehoord zo'n beetje in de wandelgangen van... nou, dan willen we hem graag hebben in Frankrijk. Kunnen we wisselen tegen een mosasaurus bijvoorbeeld? Precies, die mosasaurus die daar in het Natuurhistorisch Museum ligt. Nou ja, het is een logische ruil, zou je zeggen. Ja. Voordat we de vraag gaan stellen of het überhaupt een bedevaartsoord zou kunnen worden... kijken we eerst even naar de beelden dus vanuit Wolder. En wat werd er gevonden door de kapelaan? Nou, we hebben die tegels opgepakt en toen vonden we eigenlijk dit mergel. En dachten, wat is dat mergel nou? En dan hebben we dat een beetje schoongemaakt en toen vonden we botjes. En dat was het moment om er een archeoloog bij te halen. Als mensen die zoiets hebben van ja, geschiedenis, het is wel belangrijk, maar nou, ik ben er ook niet heel veel mee bezig, kan dit wel een trigger zijn om zich toch iets meer te gaan verdiepen in de geschiedenis van hun eigen stad of hun eigen regio. Hij is natuurlijk hier in Maastricht gesneuveld. De Zonnekoning lag hier in Wolder met al zijn troepen. Ze hebben hem, zoals beschreven staat, in heilige grond begraven. Nou ja, onder een altaar, veel heiliger kan niet. Ja, veel heiliger kan niet. Ik ga meteen even naar een nieuwe generatie. Elise Steinbusch. Spreekt je aan? Vind je het leuk? Interessant? Ja, ik ben zelf geen geschiedenisnerd, maar het is wel natuurlijk heel erg vet dat zo'n grote Franse held eigenlijk in Maastricht wordt gevonden. Dat lees je natuurlijk wel op het nieuws. Ja, en op Netflix onder andere. Documentaire kennen we nog. Eva Ramelow, zou het een bedevaartsoord kunnen worden? Misschien krijgen we zo'n route. Oh ja. Ik denk dat er best wel Fransen geïnteresseerd zijn om te gaan kijken. Ja, het is natuurlijk, hij is iconisch in de Franse geschiedenis, maar ook in de Franse literatuur. Alexandre Dumas heeft dat boek geschreven over de musketiers. En Fransen zijn dol op geschiedenis, vooral hun eigen geschiedenis. Dus ik kan me helemaal voorstellen dat ze daar wel warm voor lopen. Ja. En we hadden natuurlijk het verdrag van Maastricht in 1992. Daar was eigenlijk in Frankrijk heel veel tegenstand tegen. Was het echt non aan Maastricht? Krijgt Maastricht ineens ook een hele andere kleur in de Franse herinnering? Ja, volgens mij kijken de Fransen nu wel naar Maastricht als
een beetje het centrum van Europa wel, na Brussel. Maastricht heeft een naam, maar onder de jonge generaties, ik ken wel studenten die heel graag naar Maastricht gaan om te studeren bijvoorbeeld. Ja. Volgens de Erasmus-programma's ook. Dat heeft eigenlijk een stuk betere naam dan dat het vroeger had. Ja. Ja. Jeroen Leenaars, ziet u nog andere mogelijkheden om dit mooie historische feit te gebruiken? Ja, we moeten natuurlijk eerst vaststellen of hij het daadwerkelijk is. Maar ik denk dat het voor Maastricht... het is ook een onderdeel van de Europese geschiedenis. Dus het zou van Maastricht een prachtige, nog meer trekpleister kunnen maken dan het al is. Als er ook echt een fysieke plek is waar je het graf van D'Artagnan zou kunnen gaan bezoeken. Wat je de laatste jaren wel steeds meer merkt, zijn dat ze mee gespeeld wordt. Hè? Dat er wordt gezegd door populisten met name van ja, maar we moeten terug naar die tijd. We moeten terug naar de waarden van toen, naar die grote helden van toen. Weet je wat Balkenende destijds zei over de VOC-mentaliteit? Nou, dat hoor je onder de Fransen ook wel. We moeten terug naar toen wij nog een groot rijk waren. De politici die dat willen terughalen, daar wordt wel mee gespeeld. Ja, dus dan kan D'Artagnan wel weer een rol gaan spelen. Ja. Ja, we kunnen eens even kijken naar die rol die Macron opeist eigenlijk de laatste tijd. Juist inderdaad op dat nieuwe wereldtoneel. Wat is dan de plek van Europa? Nou ja, natuurlijk voor een groot deel aan de zijlijn. En daarvan, zegt Macron, is niet terecht. We moeten heel assertief onze eigen plek opeisen. And we don't want to depend on the dominance, let's say, on China, or we don't want to be too much exposed to the unpredictability of the US. Having such an agenda shared by Korea, France, and bringing with us the other Europeans, Canada, Japan, India, Brazil, Australia, you start having a sort of third way. Those who don't want to be dependent on China or aligned by definition with the US. Ja, Jeroen Leenaars, voelt u zich aangesproken door deze oproep van Macron? Nee, maar dit is natuurlijk wat niet alleen door Macron gezegd wordt, maar wat breed in Europa gedeeld wordt. En ik ben geen historicus, dus ik vind het moeilijk in te schatten hoe de politiek in Frankrijk 350 jaar geleden onder Lodewijk XIV was. Maar onder Macron zie je natuurlijk ook dat binnenlandse politiek lukt maar moeilijkjes voor Macron. En zeker ook sinds de laatste verkiezingen. Dus het buitenlandse beleid en de internationale politiek is eigenlijk het enige wat hij nog heeft om nog een beetje ook zijn imago en zijn statuur te redden. En als hij dat doet op een manier waar we uiteindelijk allemaal in Europa belang bij hebben, namelijk onafhankelijk worden in een wereld waarin we niet meer afhankelijk willen zijn van Rusland, China, Amerika, ja, daar kunnen vele mensen zich bij aansluiten. En dat is een goed idee. Ja. Suzanne Schepers, kom ik even bij u eigenlijk. Want u was hier een paar maanden geleden nog op visite. Ging het onder andere eigenlijk over die strategische autonomie, waar de Euregio een rol in zou kunnen spelen. Zeker als we dan refereren eigenlijk aan die woorden van Macron. Die zegt van we moeten een plek vinden voor Europa in dat machtenveld tussen China en de Verenigde Staten. Ziet u dan een rol voor de Euregio? Dan zie ik zeker een rol voor de Euregio. Ik kan Macron alleen maar gelijk hebben als ik denk dat we Europese concurrentiekracht echt meer moeten uitbuiten en in ieder geval moeten verstevigen. Dat kan denk ik heel goed in de grensregio's. We hadden het net over Maastricht als belangrijke positie. Als ik kijk naar Limburg, als ik kijk naar Zuid-Limburg. En als ik kijk van als we een cirkel trekken, 100 kilometer vanaf de Brainport Eindhoven naar de Vlaamse Ruit, Rijnische rivier en naar Luik, dan is Limburg een soort van middelpunt. Maar dan heb je wel een gebied wat bijvoorbeeld in de chipsindustrie, de halfgeleiders, wel van enorme betekenis kan zijn. Een soort van Europese ruggengraat voor deze industrie. En als je denkt aan de Gigafactory in Jülich, maar bijvoorbeeld ook aan de Einstein-telescoop, waarvan we hopen dat die in onze regio gaat landen, dan zie ik wel perspectief voor onze regio, economisch gezien. Ja. Dus ik ben het ermee eens dat je de Europese concurrentiekracht echt moet gaan verstevigen. Ja. U stak wel laatste vinger op en u zei van ja, in Europa is er eigenlijk wel aandacht voor de nationale lidstaten, maar juist die grensregio's die eigenlijk Europa belichamen omdat de samenwerking erin is, die staan helemaal niet op het netvlies. Wat bedoelt u daarmee? Nou, kijk, aan de grens wonen, werken en leven wij samen. Dat is een urban daily system. Dat vinden wij normaal. Dus wij leven Europa al in de praktijk. Alleen in de theorie is het nog steeds niet vaak zo. Hè? We missen nog steeds Europees beleid, wet en regelgeving, maar ook vaak Europese middelen om een soort van proeftuin te zijn. Nou, wat ik net zei, om onze
posities in die grensregio te versterken. Want als wij meer van elkaar profiteren, als je die regio's die economisch gezien heel belangrijk zijn, meer kunt gaan verbinden, dan worden wij als Europa sterker. Maar focus niet alleen op de nationale lijnen, maar vooral op de grensregio's. Ja, maar zegt u dan van we willen een soort proeftuin worden? Of hoe moet ik het dat interpreteren? Dat hoor je mij zeggen. Ja, daarvoor waren we ook bij Jeroen. Ja. Kreeg u gehoor bij Jeroen? Wij krijgen gehoor en ik hoorde net nog voor dit gesprek dat we een conferentie gaan organiseren. Jeroen. Nee, zeker. We hebben, naar aanleiding van dat gesprek gaan we binnenkort ook een Euregio-conferentie opzetten met de collega's uit Duitsland, uit Limburg, maar ook uit bijvoorbeeld het Duitsstalige gebied in België. Juist ook omdat het nu een cruciaal moment is. Precies wat al verteld werd over de middelen die ook vanuit Europa vrijgemaakt moeten worden. We zijn nu aan het onderhandelen over de meerjarenbegroting van de Europese Unie. Ja, dat is een pot met geld wat uiteindelijk waar 17.000 miljard in komt te zitten voor de komende jaren. En een van de voorstellen van de Europese Commissie hier was om eigenlijk de rol van de nationale overheden daarin te versterken ten koste van de provincies en de regio's. Ja. En dat is iets waar wij ons hier vanuit het parlement hard tegen verzetten. Juist omdat voor dit soort projecten waar we het hier over hebben, er in Den Haag en in andere hoofdsteden eigenlijk altijd heel weinig aandacht is. En ondanks dat het vanuit Europa ook niet 100% top is zoals ik het zou willen, is er in ieder geval veel meer ruimte om juist in die EU-regio die grensoverschrijdende projecten te ondersteunen. Dus wij zetten er hier vanuit het parlement ook hard op in, juist om ervoor te zorgen dat die provincies, die EU-regio's, dat die ook gewoon aan zet blijven om met voldoende middelen vanuit Europa die Europese realiteit waar onze burgers, ikzelf ook vanuit Strandprooi, dagelijks mee te maken hebben, om dat ook te ondersteunen en te verbeteren. Ja. Eva Ramelow, ik wil met jou even naar je baan, je job als journalist in dit geweld allemaal. Waar we natuurlijk iedere ochtend om 6:30 met angst en beven kijken naar de telefoon wat er nu weer gebeurd is. Hoe is dat als journalist, als correspondent, om toch met een beetje rust en reflectie dat nieuws te kunnen duiden? Je probeert gewoon de grote lijnen te vinden in verhalen. En toevallig zitten we op dit moment op een soort rustpunt. Hè? Want we hebben net de lokale verkiezingen gehad in Frankrijk. Nou langzaam gaan dan de campagnes beginnen voor de presidentsverkiezingen van volgend jaar. Dus we zitten eigenlijk op een soort rustpunt. Dus ik ben nu heel erg bezig met kijken van oké, maar waar zit de focus? Dus je zoekt een beetje de verbanden tussen verhalen en de rode lijnen. Ja. Zo hou je je staand. Ja. Volgend jaar zijn er presidentsverkiezingen in Frankrijk. Zie je dan met toch wel eigenlijk de aanhoudende populariteit van extreem rechts in Frankrijk, zie je parallellen met Nederland? Aan de ene kant wel, omdat ik vind in Nederland zeker dat het discours van die... ik moet radicaal recht zeggen, want ze zitten in de politiek. De radicaal rechtse partijen hebben hun discours nu wel verteld. En je merkt zeker in Nederland dat het niet veel verder komt dan de bekende frases en de bekende standpunten. En dat het op het absurde af soms wordt getrokken, waardoor het helemaal geen voeling heeft met de praktijk. Dat heb je in Frankrijk ook. Alleen zie je ze daar, met name het Rassemblement National, iets slimmer omgaan. Dat zag je goed met die lokale verkiezingen. Iets slimmer omgaan met het publiek. Wie kunnen we benaderen? In de regio's, de plattelandsregio's bijvoorbeeld. Daar gaan ze dus heel erg zitten op dat identitaire verhaal. Van we moeten terug naar het Frankrijk van vroeger, naar de waarden van vroeger. En dat valt heel erg goed in die plattelandsregio's. En dan de tweede laag van het verhaal is natuurlijk, en we moeten af van alle buitenlanders. Maar goed, je hebt in het platteland weinig buitenlanders, dus je moet wel met een ander verhaal komen. Dus daar hebben ze een soort slimme draai aan gegeven. En op die manier houden ze zich staande, denk ik. En dat zag je tijdens lokale verkiezingen. Ze hadden minder gewonnen dan ze hadden gehoopt, maar ze hadden ook niet enorm verloren. Dus ze houden zich staande. En straks als Jordan Bardella officieel de presidentskandidaat wordt, dan wordt het interessant om te zien hoe hij dat
vervolgt. Ja. Wat we in ieder geval wel weten is dat bij de laatste verkiezingen niet meer dan de helft van de jonge Fransen naar de stembus gingen. Daar werd gewoon heel weinig gestemd. In Nederland is dat een beetje beter, 73% de laatste keer, maar nog altijd lager dan het gemiddelde. En dan wil onder andere het Model European Parliament verandering inbrengen. Onder andere, Elise Steinbusch, deden jullie dat bij de gemeenteraadsverkiezingen. Organiseerden ze een debat met de gedachte van ja, van Europa weten de jongeren niet veel, maar van de gemeente eigenlijk al helemaal niet. Dus was er een debat met wethouders in Vaashartelt. In Maastricht is het zo dat slechts 1 op de 9 studenten na 5 jaar nog überhaupt in Nederland werkt. Laat staan dat of ze überhaupt in Limburg werken, dat zal nog minder zijn. Eigenlijk hetzelfde als de gemeenteraad is ook Europa heel ver weg voor jongeren. Ook de onderwerpen die daar worden besproken zijn best wel onbekend. Nou ja, is het ook makkelijker om dadelijk te gaan stemmen en betrokken te zijn aan het nieuws te lezen als je zelf hebt gezien hoe het allemaal in zijn werk gaat. Ik vind het ook mooi dat er zoveel jongelui hier zijn nu. Dus je ziet dat ze wel iets willen. Woningbouwopgave is een hot item voor jongeren. Ja, en vanavond vind ik zelf woningbouw het allerbelangrijkste. Ik ben zelf student. Ik heb zelf moeite met een woning vinden. Dus dat is voor mij het allerbelangrijkste thema op eigenlijk elk niveau. Tegelijkertijd weten we dat er nog steeds veel te weinig jongeren en vrouwen onder andere in de politiek zitten. Dus ik hoop altijd heel erg dat jongeren zich er gewoon lekker wel mee bemoeien. Want al die andere stemmen worden echt al heel goed gehoord. En die van jullie is ook nodig. Herken je jezelf in de woorden van Malou Jenneskes? Ja, absoluut. Ik hoop dat we een nieuwe generatie, dat met de generatie die er nu is, dat we echt gaan laten zien dat de mening van mannen en vrouwen sowieso gelijk is, maar ook dat wij als jongeren meedoen. En nou, ik zie vooral bij MAP eigenlijk dat dat wel echt de goede kant op gaat. Ons bestuur is merendeel vrouw. En ook de aanmeldingen zien we eigenlijk elk jaar wel weer dat vrouwen wel ook voor het merendeel zich aanmelden om mee te doen aan MAP. Dus we zien wel echt dat daar verandering in komt. En ik hoop dat dat zich natuurlijk ook doorzet richting de toekomst. Ja. Wat doen jullie met MAP, precies met het Model European Parliament? Ja, nou ja, we proberen vooral het Europese bewustzijn van jongeren te versterken. En dat doen we eigenlijk door een heleboel activiteiten. De conferentie die er bijna aankomt, maar ook reizen naar de Europese instanties. Dus naar Frankfurt, naar Straatsburg, naar Brussel. En daarmee hopen we dat jongeren meer een kijkje kunnen nemen in wat doet Europa. Maar het resulteert uiteindelijk vaak ook in überhaupt meer maatschappelijk betrokkenheid op elk niveau eigenlijk. Ja, Jeroen Leenders, ik weet dat jij als stagiaires nog wel eens regelmatig put zeg maar, uit het potentieel van de mensen van het Model European Parliament. Ja, maar we hebben veel mensen vanuit het Model European Parliament die uiteindelijk hier in het Brusselse aan de slag staan. Er gaan nu ook al mensen die als medewerkers van ministers in Den Haag werken. Ja. Dus het is heel leuk. Het is ook heel leuk altijd om ze hier te ontvangen. We zijn 2 jaar geleden hebben de president van het parlement meegenomen naar Rolduc om daar te gaan kijken hoe ze dat doen met al die jongeren en ook met de jongeren in gesprek te gaan. Dus het is een fantastisch initiatief. Het bestond nog niet toen ik op de middelbare school zat. En dat vond ik heel jammer, want ik had het denk ik heel leuk gevonden. Maar echt niks dan complimenten voor de manier waarop dat georganiseerd wordt. En hoe ze dat ook zelf al die tijd organiseren en blijven doen met enthousiaste jongeren zelf. Weer nieuwe jongeren enthousiast maken. Dus het is, als Europeaan word ik daar heel blij van. Ja, en vandaag hebben we dus een heel contingent van de MAP-studenten in het publiek zitten. Hartstikke fijn dat jullie er zijn allemaal. 8 uur ga ik jou nog even vragen. Het rondje vandaag hier in Brussel aan het Europees Parlement. Wat blijft er nu bij van het bezoek? Ja, natuurlijk. Wij zijn met het MAP natuurlijk heel erg veel bezig met de Europese, de Brusselse politiek. En om dan nu echt het Europees Parlement met al die zetels echt te zien, ja, daar leer je echt wel wat van. En daar leer je veel meer van dan dat je alleen maar in de boeken of in de klas het te horen krijgt. Dus ja, ik denk dat het heel leerzaam is en ook heel vet vooral. Ja, en dat moeten we vooral hebben. Je komt zelf uit Oppicht. Zijn er nu zaken die je leert bij het Model European Parliament waarvan je zegt van ja, die kom ik eigenlijk bijna niet tegen op de middelbare school? Ja, natuurlijk. Op de middelbare krijgen wij eigenlijk heel weinig te maken met Europese politiek. En eigenlijk zelf, voordat ik meedeed aan MAP, wist ik ook heel weinig over de Europese politiek. Dus ik denk dat MAP daar vooral echt een behoorlijke stap verder gaat. En ik denk dat MAP ook best wel veel scholen inspireert om meer met Europese politiek bezig te zijn. Dus ja, ik denk dat
die leerlingen überhaupt informeren over Europese politiek, dat echt al echt een flinke vooruitgang is. Ja. Elise, jullie hebben dan een conferentie. Hè? Welke onderwerpen die vooral hier in Brussel worden behandeld, komen dan terug op zo'n conferentie? Ja, dit jaar hebben we bestrijding tegen polarisatie, geweld tegen vrouwen. Dat soort onderwerpen. Vorig jaar hadden we migratie als een van de onderwerpen. We kijken vooral wat speelt op het moment in het nieuws. En we proberen ook eigenlijk voor elke groep jongeren een onderwerp te hebben. Dus we proberen zoveel mogelijk verschillende onderwerpen te hebben, zodat er voor iedereen wel een onderwerp is waarvan die denkt, oh ja, dat vind ik wel echt belangrijk. Ja, dan had je het zelf over woningen. Hoorden we in een stukje over de gemeenteraadsverkiezingen. Zit natuurlijk een beetje in de portefeuille van de gemeente, maar ook landelijk en op Europees niveau. Zijn er nu ook zaken die terugkomen in jullie conferentie over bijvoorbeeld dat wonen? Dat zo moeilijk is voor jullie generatie. Ja, nou, ik moet heel eerlijk zeggen dat op wonen hebben wij dit jaar geen onderwerp. Dus, dat is wel jammer. Het is inderdaad wat je zegt. Het is meer denk ik iets wat ook wel speelt op het niveau van de gemeente. Daarom de gemeenteraadsactiviteiten waarbij we het daar wel over hebben kunnen hebben. Ja, Suzanne Scheppers, heeft u nog een tip voor de conferentie van onderwerpen waarvan u zegt van ja, misschien zouden we hier nog even aan kunnen denken? Interessant voor jongeren om zich mee bezig te houden. Nou, ik vind het al heel goed dat jullie dat doen, overigens. Want dat maakt natuurlijk dat interesse voor politiek, maar ook voor lokale gemeenteraadpolitiek. Ja, dat vind ik prachtig dat jullie dat doen. Want uiteindelijk zoeken we de talenten natuurlijk straks ook weer in de lokale politiek. Heb ik een tip, blijf geïnteresseerd, blijf authentiek, ook heel belangrijk. En zorg dat je die verbondenheid blijft creëren, ook met je lokale wortels. Ik denk dat dat wel heel belangrijk is. Ja. Hebben jullie ook veel contacten over de grens, Elise? Ja, we werken dus samen met België vooral. Dat komt omdat we natuurlijk dezelfde taal spreken, dus of gedeelte, en dat maakt het gewoon heel makkelijk. Dus op de conferentie werken we samen met ook scholen uit België. Met andere landen is het gewoon een stuk moeilijker omdat we gewoon de taalbarrière hebben. We kunnen daar niet Nederlands mee spreken, dat moet wel Engels zijn. Ja. Merk je dat eigenlijk sinds de coronaperiode, sinds de klimaatdiscussie, sinds de oorlog ook in Oekraïne, maar nu ook in het Midden-Oosten, dat die interesse voor Europa groeit? Ja, dat vind ik lastig om te zeggen, omdat de mensen die wij eigenlijk ontvangen, dat zijn natuurlijk vierdejaars. Dus dat is een beetje de leeftijd waar de interesse misschien begint in de politiek. En die wordt vooral vergroot door het MAP, door mee te doen aan MAP en door te zien wat de onderwerpen zijn. Dus ja, het is lastig om te zeggen of ze van tevoren daar ook al mee bezig zijn. Ja. Hoe kunnen mensen zich aanmelden? Hoe komen ze bij jullie terecht? Nou, als je lid bent van een van onze scholen, of als je op een van de scholen zit die bij ons lid is, moet ik het zo zeggen, dan kan je meedoen. En hoe kunnen de scholen lid worden? Nou, mijn mailtje sturen. Oké. Ja, dan kunnen we daarna nog even melden. Maar er is er in principe geen drempel dat ze aan bepaalde voorwaarden moeten voldoen om voor zo'n MAP-lidmaatschap, zouden we zo zeggen, in aanmerking te komen. Op die manier niet. Nee. Is er nog een niveau, moet je ateneum, gymnasium hebben of kun je ook VMBO hebben bijvoorbeeld? Ja, voor onze conferentie is het puur HAVO, VWO. Dat heeft vooral te maken met de leeftijd en dat je anders al in het eindexamenjaar zit. Maar we doen ook met Pontours en dan gaan we dus specifiek langs op scholen. En dat bieden we aan voor elk niveau. Dus volledig VMBO ook, op de scholen die dat hebben. Ja, dat is superleuk om te zien. Dus we doen zeker met MAP ook het VMBO betrekken. Okay, goed. Cool. Een laatste vraagje even voor jou. Want nu weten we hoe mensen lid kunnen worden van MAP. Hoe kunnen ze correspondent worden? In China of in Frankrijk? Hoe doe je dat? Gaan. Er gewoon heen gaan. Als je interesse ergens wordt gewekt, dan moet je daar gewoon heen gaan. En dan zijn er allemaal trucjes en maniertjes om dan je weg te vinden. En dat duurt vaak even, maar gewoon zoveel mogelijk informatie in je opnemen en mensen vragen om ervaring. Ik geef met alle liefde al mijn tips weg. Oh, nou kunnen we dat ook even bij mail maar. Nee, maar gewoon heel veel lezen en over het onderwerp dat je interessant vindt en dan gewoon vertrekken naar het land. En dan een paar jaar bikkelen en water en brood en zo. En dan kom je er wel. Ja, we bikkelen gewoon verder. Dankjewel in ieder geval voorlopig. Zo dadelijk gaan we doorpraten hier in Avondgasten over onder andere het Regionaal Landschapspark. Dat moet dan inderdaad verrijzen tussen Aken en Bocholt. Met de gedachte, laten we die mooie gedeelde Romeinse historie
nog een keer herleven. Dat dus volgende week. Hartelijk dank voor jou.